Vandaag op deze mooie lentedag gaan we praten met Bastiaan van der Velde. Wie is dat? Hij heeft een boek geschreven, hoofdonderwerp van dit gesprek, met heel veel moois, heel veel belangrijke items die voor ons, voor onze gemeenschap, wat we het vaak over hebben, voormalige Nederlandse Antillen en Aruba. Hij gaat ons meenemen heel te ver in de tijd terug, maar daar meer erover. Wie is Bastiaan van der Velde? Bastiaan van der Velde, geboren Utrechtenaar, gestudeerd aan de Universiteit van Maastricht, rechten, gepromoveerd aan de Universiteit van Amsterdam, werkzaam geweest bij de UNA op Curaçao, verschillend onderzoek gedaan, auteur bij het SWP, onderzoeker bij het ILAB en zo kan ik nog een poosje doorgaan. Bastiaan, je hebt een poosje op de Nederlandse Antillen gewerkt als docent op de universiteit. Vertel wat uit die periode. Ik ben in 2006 op Curaçao aangekomen om daar aan de UNA inleiding in het recht te geven. Dat zijn eigenlijk de meeste vakken voor de eerstejaars. Een heleboel vaardigheden, een heleboel discussietrainingen. En ik had me natuurlijk enigszins proberen voor te bereiden. Dus een van de dingen die ik me echt voor heb genomen is niet om in de eerste 3 dagen alles te veranderen zoals we dat hier in Nederland kennen. Ik heb daar eerst een tijd rondgekeken, maar eigenlijk al heel snel zag ik dat het rechtshistorisch onderwijs, waarin ik gepromoveerd ben, de rechtsgeschiedenis, dat de studenten daar leerden wat het Romeins recht was en hoe dat Romeins recht in elkaar zit. Wat heel belangrijk is om juridische structuren te leren kennen, maar dat sloot natuurlijk weinig aan bij wat de studenten bezighield daar op Curaçao. Het onderwerp van jou waar je op gepromoveerd bent, is gebruik van de Friese taal in de rechtszaal. Ik zie daar die link tussen de Friese taal en het papiamento. Klopt dat? Daar ben ik ook direct over gaan publiceren. Op het moment in 2006 toen ik aankwam was er een heleboel gaande over vooral het gebruik van papiamento in het lager onderwijs op Curaçao. En ik had zelf het idee dat er een heleboel te leren was uit andere gebieden waar minderheidstalen worden gebruikt. Dus ik heb geprobeerd om de kennis die ik over dat onderwerp had via het tijdschrift Tar Justitia, het juridische tijdschrift, breder bekend te maken. Je hebt gepubliceerd, je hebt dit jaar een boek uitgegeven en dat boek heet Grootjes, of ik lach met Grootjes en alle die prullen van boeken. Waarom Grootjes? Waarom Hugo de Groot? Hugo de Groot is natuurlijk een van de belangrijkste Nederlandse juristen uit de 17e, 18e eeuw. Maar deze zin, dat is een letterlijk citaat van een gouverneur van Curaçao die weer een aantal mensen in de gevangenis had gegooid. En dat gaf een gedeelte in ieder geval van disrespect voor het recht op Curaçao in vele perioden heel goed weer. Dus toen ik dit citaat vond, toen was voor mij redelijk snel duidelijk, dit citaat wil ik als titel gaan gebruiken. Het was toen de tijd nog een directeur, toch? Was dat niet Galen of zo van het VOC die dat zei? De directeur. Ja. En waarom heb je voor zo'n titel gekozen? Waarom, ik lach, dat was een uitspraak van hem, maar toch heb je dat genomen als titel van jouw boek. Ik neem aan dat het lachen en het prullen van boeken ook vormgaande onderdeel zijn van jouw verhaal. Je ziet, dat was denk ik een van de zwakste punten van de hele rechtspraak op Curaçao ten tijde van de West-Indische Compagnie, dat dat hele recht werd gesproken vooral door mensen die geen enkele juridische opleiding hadden, waardoor er heel erg lang en eigenlijk tot in de jaren 30 was een juridische studie niet verplicht om rechter te worden. Rechtspraak is gedaan die niet voldeed aan wat je in Nederland op dat moment als eisen zou stellen. Je ziet dat ook in het begin van de 19e eeuw, dat een heleboel van die zaken die komen in cassatie bij de Hoge Raad en daar worden ze bijna verpulverd. Daar is grote onbegrip over de wijze waarop op Curaçao recht wordt gesproken. In jouw boek, Bastiaan, of hij gaat ons meenemen met zijn boek vanaf de periode van rond 700
na Christus. De periode van de Caquetíos-Indianen of de Caquetíos-Indianen, die onder de Arawak-groepen vielen. Het geschreven recht, het afgesproken recht of het recht wat je in je hart had. Die periode, dan krijg je de periode met de Spanjaarden, afgewisseld met de Engelse periode, de Nederlandse periode in, Nederlandse periode uit. En dan nog weer een verandering, dus vanaf 1634 met een constante aanwezigheid, of tenminste van 1815 een constante aanwezigheid op de eilanden van Nederland. 10-10-10 vorig jaar, weer een nieuwe periode ingegaan. Laten we teruggaan naar die periode van 700 jaar ongeveer na Christus. In grote lijnen wat er allemaal gebeurd is tot vandaag. En misschien gaan we een beetje in de toekomst kijken ook. Nou, als we helemaal naar het begin teruggaan, is er tot Curaçao in 1499 wordt bezet door de Spanjaarden. Het was namelijk al lang ontdekt door die Caquetío-Indianen. Die Caquetío-Indianen die hadden eigenlijk geen geschreven bronnen, hebben ze nagelaten. Het is dus niet zo dat ik kan zeggen van daar ligt een wetboek met het recht van die Caquetío-Indianen. Wat ik wel heb geprobeerd is uit alle historische bronnen die gegevens te halen die je als jurist kan interpreteren. Als die Indianen van Curaçao handelen met mensen die in Venezuela wonen, die zelfs in Colombia wonen, ze verzamelen op Curaçao schelpen, ze verzamelen andere bruikbare objecten die daar een bepaalde waarde hebben. Als je dat gaat ruilen met elkaar, moet je toch al een mutual understanding hebben. Je moet het over bepaalde ideeën eens zijn. Ze gingen in groepen van wel 50 man op één boot die kant uit. Ook daarvoor moet je een bepaalde sociale structuur hebben. Als je naar kijkt, dan zie je ook dat er een bepaalde leider is op Curaçao. Een stamleider die weer onder een hogere stamleider in Coro valt. Een cacique. De cacique. En die structuren, die heb ik aan de studenten willen duidelijk maken en ook nu aan de lezer. In die zin dat ik zeg van, we hebben geen geschreven positief recht, maar we hebben wel een heleboel toch vergevorderde structuren. Structuren die je nu ook kent, want op dit moment zijn er ook bestuurders. Er zijn weer bestuurders die onder een hogere laag vallen. Al dat soort systemen bestaan tegenwoordig ook nog. De toenmalige, dus de Caquetíos en al de stammen die in dat gebied woonden, die hadden, zoals je net zelf zei, er bestond geen geschreven recht, maar er waren wel afspraken. Ze maken afspraken met elkaar. Het bekende, wat wij tegenwoordig nog zeggen, gentleman's agreement. We spreken wat af en daar houden wij ons aan. Men is gaan schrijven op het moment dat men elkaar niet meer vertrouwde. Dan ga je dingen vastleggen om terug te kunnen pakken. Het burgerlijk wetboek van de Nederlandse Antillen, eigenlijk daarvoor nog, want het was eerst Curaçao en de onderhorigen. En is het goed als ik zeg dat de kolonisator eigenlijk de Kamer van Zeeland was in eerste instantie en niet Nederland? De Kamer van Amsterdam. De Kamer van Amsterdam, dat was dat was de kolonisator. Voor de Sint Maarten, daar was Zeeland vooral actief, maar op Curaçao, Bonaire en Aruba, daar was het de Kamer van Amsterdam die in eerste instantie de verantwoordelijkheid droeg voor het bestuur. Kamer van Amsterdam is dat wat we tegenwoordig kennen als de Provinciale Staten, moet ik het zo zeggen, een beetje? Nee. Of meer de gemeente? Nee, de West-Indische Compagnie was een private compagnie. Het was een privébedrijf waar mensen aandelen in hadden. En de bestuurders die in Amsterdam zaten, die waren verantwoordelijk voor wat er op Curaçao gebeurde. In bestuurlijke zin, maar ook in financiële zin. En zo was eigenlijk het hele gebied van de West-Indische Compagnie was opgedeeld in een aantal kerngebieden waar de verschillende kamers een rol speelden bij het bestuur. Kon iedereen de aandelen hebben bij de West-Indische Compagnie of is er wel een bepaalde groep die dat konden hebben? In principe kon iedereen aandelen hebben, maar de bestuurders, dat was toch een zeer geprivilegeerde groep die de hele tijd
lid werden van die kamer, die personen, dat was, laten we zeggen, de elite van Holland, de elite van... De protestanten waren dat toen? Of? Ja. Dus niet de Joden, want je ziet toch wel, in jouw boek komen we weer terug de periode van de Joden op Curaçao, de periode van de tot slaaf gemaakte mensen op Curaçao. Je ziet toch een hele andere structuur als we naar de eilanden weer gaan. Laten we even bij de ABC-eilanden blijven, want dat stel je ook voor in je boek, maar dat zou veel te verwarrend zijn als we te veel de relatie van de bovenwindse eilanden erbij zouden gaan halen. Hoe functioneerde dat daar zo, die hele West-Indische Compagnie? Bastiaan, je hebt net verteld hoe de structuur van de VOC in elkaar zat. Laten we de overtocht maken naar de eilanden. Laten we de structuur nemen van de bewoners van de eilanden, voordat ze bezet werden door de Spanjaarden? Nou, als je naar de periode voor de komst van de Spanjaarden kijkt, dan waren op zich die eilandbewoners redelijk autonoom. Ze hadden een lokale leider. Die leider maakte weer deel uit van een groter geheel wat vanuit Coro werd bestuurd, maar eigenlijk was hij ook weer door een mengsel van aan de ene kant politiek bestuurlijk, maar ook ritueel geestelijk die macht te combineren, had hij een hele grote invloed op dat eiland zelf, waar die autonoom zijn gang kon gaan. Wat niet wegneemt dat er bijvoorbeeld de schelpen die door de Indianen op Curaçao verzameld zijn, die worden tot ver in de Amazone gebruikt als betaalmiddel. Op het moment dat jij schelpen als betaalmiddel gaat gebruiken, moet je ook weer toch een ontwikkeld systeem van onderlinge afspraken hebben. Dus er waren dus afspraken. Toen kreeg je de periode, toen kwamen de Spanjaarden, Hispaniola, vandaag de dag de Dominicaanse Republiek en Haiti. Dus het eiland Hispaniola heeft ook een hele belangrijke rol gespeeld in die periode. Ja, Curaçao was vanaf 1526 door Ampués bestuurd, maar als je gaat kijken, dan werd eigenlijk de hele regio vanuit Santo Domingo bestuurd. Daar zat een geavanceerd juridisch apparaat, daar was de onderkoning, daar was de audiencia. Audiencia, dat is bezoeker, dat was het hof eigenlijk, maar dat was een hof wat zowel recht sprak als bestuurlijke zaken deed. En de Spanjaarden hebben eigenlijk vanaf 1492 het recht gebruikt als veroveringsmiddel. Natuurlijk moet je eerst soldaten voor uitsturen, maar daarna hebben ze het recht gebruikt, heel strakke, op papier vastgelegde regels, voor de mensen die veroveringen gingen uitvoeren. Die kregen een dik pak papier mee. Ze mochten wel land gaan bezetten, maar ze mochten alleen dat land als eigendom zien als ze binnen een bepaalde tijd, 10, 15 jaar, daar een aantal steden oprichten, zorgen dat daar genoeg bewoners wonen, zorgen dat daar een bestuurlijke infrastructuur is. De Spanjaarden gingen veroveren volgens bepaalde afspraken, zoals je dat net al zei. Dus er werden afspraken gemaakt. De rol, wat we net zeiden, van Hispaniola, Curaçao, Venezuela. Leg me dat nog eens een keer uit, dat van de eilanden en Venezuela. Dat de Indianen hadden een band met Venezuela, maar wat deden de Spanjaarden toen met Venezuela? Venezuela is eigenlijk een heel gecompliceerde zaak. Op het moment dat rond 1520 op Hispaniola allemaal wetten worden afgekondigd die de Indianen moeten beschermen, zodat ze misschien nog wel te werk kunnen worden gesteld, maar niet meer kunnen worden uitgebreid. Op dat moment zijn er een groep Spanjaarden die regels eigenlijk niet willen hebben. Die verhuizen naar Venezuela en beginnen daar op dezelfde voet eigenlijk verder te gaan met het misbruiken van Indianen.
met Ampues, die op Curaçao bekend staat als een grote vriend van de Indianen, is dat ook de hele tijd eigenlijk nog steeds een historische vraag. In hoeverre heeft hij ook meegedaan met het bijeenbrengen en naar Hispaniola brengen van Indianen? Indianen zijn naar Hispaniola gegaan, maar er is ook een periode geweest dat de Indianen naar Spanje werden gebracht. En terug werden gebracht, denk ik. Hoe is dat precies gegaan? Waarom gebeurde dat? Ja, dat moet een van de, ik denk, meest verwonderlijke ervaringen voor die Indianen geweest zijn. Om uit een maatschappij die helemaal de steentijd was, door eigenlijk slavenhalers naar Spanje gebracht te worden, waar de Spaanse koning zich over hen ontfermt. De Spaanse koning die stelt zich vanuit dat legistische, door wetten geregeerde systeem, namelijk op het standpunt dat hij de enigste persoon is die het recht heeft om deze mensen in bezit te hebben, of als die ze in bezit heeft, door te geven. Dus deze slavenhalers hadden niet het recht om deze Bonaireaanse Indianen te verkopen in Spanje. Wat er gebeurt is dat deze Bonaireanen, die worden onder het gezag gesteld van een bisschop en een aantal maanden later teruggebracht naar Amerika. Maar ik denk dat zo'n verwarring moet zijn geweest voor die mensen om in steden waar tienduizenden mensen wonen te komen, waar kerken staan die groter zijn als wat ze ooit aan bouwwerk hebben gezien. Dat moet echt een heel fascinerende club mensen geweest zijn. Maar wel met het recht weer, zover we kunnen nagaan, teruggebracht naar Amerika. Ja. Dan krijgen we toch een merkwaardige periode. Als we naar 1634 gaan, dan komt Nederland in beeld. Ze komen, ze veroveren, ze gaan weer weg. Er zijn daarna weer wat Spaanse periodes geweest, wat Engelse periodes. Hoe verliep het toen met laten we zeggen, de natives van de eilanden? Toen Nederland daar kwam. Wat je ziet is dat in 1634 de Caciqueo-Indianen op Curaçao, voor zover na te gaan, katholiek waren. De protestantse Hollanders die het eiland bezetten, die hebben het idee dat deze Indianen te veel met de Spanjaarden samenspannen. En eigenlijk worden alle Indianen op een boot richting Venezuela gezet. Er blijven er nog, uit bronnen blijkt, een 10, misschien 20-tal over. Die worden aangesteld om paarden en ander vee te jagen, bij elkaar te brengen, zodat er eten is. En omdat toch het blijkbaar goed ging op Curaçao, zie je wel weer in de 10, 15 jaar daarna dat het aantal Caciqueo-Indianen weer toeneemt op Curaçao. Op Aruba overigens, daar hebben ze altijd gezeten, verder geleefd, en ook op Bonaire. Betekent het dat je hebt die periode dat het toch beter ging op Curaçao, dus er was een, laten we het maar noemen, een economische bloei op het eiland, dat je toch weer ziet dat de Spanjaarden ook weer terug zijn gekomen, maar ook anderen, zoals de Engelsen er naartoe zijn gegaan, de Fransen zijn er zelf een poosje geweest? Curaçao was natuurlijk heel erg aantrekkelijk. Het was een goed lopende economie, in ieder geval van 1580 aan. De Spanjaarden waren niet meer de heerser op Curaçao, maar Curaçao was natuurlijk een van de belangrijkste handelspartners voor een heleboel omliggende Spaanse koloniën. De West-Indische Compagnie had met de Spaanse kroon ook een afspraak gemaakt, waardoor zij het alleenrecht hadden om slaven vanuit Afrika via Curaçao naar die koloniën, die Spaanse koloniën, door te verkopen. Toch, Bastiaan, de eilanden werden genoemd Islas Inutiles door de Spanjaarden. En toch komen de Nederlanders daar. Ja, de Nederlanders die hadden iets nodig wat misschien de Spanjaarden gemakkelijk konden produceren, maar wat in Nederland niet produceerbaar was, namelijk zout. We moeten eigenlijk weer een
50 jaar teruggaan, dus niet 1634 bekijken. We gaan er 50 jaar terug. Op dat moment, zoals ik net aangaf, is Curaçao valt onder Spaans bewind, onder de Spaanse kroon. Maar ook Nederland valt onder de Spaanse kroon. Nederland is onderdeel van een wereldrijk van de Habsburgse keizers. Nederland wil zich vrijmaken. En een van de gevolgen van die vrijheidsoorlog is dat ze geen toegang meer krijgen tot de Spaanse wateren waar ze zout vandaan importeren. Wat doen de Nederlanders? Die hebben dat zout nodig om de haring te kaken, gewoon in de keuken zoals tegenwoordig. Die handel moet doorgaan, dus ze gaan zoeken. Eerst in Frankrijk, maar daar lukt het niet echt. Dan steken ze over naar Amerika. Punto Arroyo in Venezuela, daar zijn hele grote zoutpannen. Daar varen op een bepaald moment wel 100 schepen naartoe per jaar, rond 1600, om daar zout op te scheppen en dat naar Nederland toe te brengen. Spanjaarden zijn daar niet echt blij over, bouwen daar een groot fort, dus er moet een nieuwe plek gezocht worden. En bij die zoektocht worden een heleboel eilanden, Bonaire, Curaçao, maar ook Sint Maarten, worden aangedaan om te kijken wat er mogelijk is. En meestal worden ze alleen bezocht voor een tijdje. En dan, wat er dan gebeurt, is dat er in Nederland het idee ontstaat, er is een Oost-Indische compagnie, de VOC, die drijft handel op Indonesië. We zouden ook op Amerika een speciale compagnie, dus zo'n door de staat mede opgericht privaat bedrijf moeten oprichten, wat met Amerika gaat handel drijven en piraterij gaat bedrijven. Zout, je zegt het zelf ook al, als we kijken naar de oorspronkelijke naam bijvoorbeeld van Sint Maarten, Swaliga, dat was de Arawakse naam van het eiland. Salty Island betekent dat eigenlijk. Maar hoe wisten die Nederlanders dat? Wie heeft u dat verteld? Hoe wisten ze dat er een belang voor hun daar lag? De Nederlanders, die waren natuurlijk een grote scheepvaartnatie. En al vanaf 1500, dus een 100 jaar eerder, varen die op Zuid-Amerika. Dat deden ze in die periode met toestemming of als het ware onder de vlag van de Portugese koning. Dus er was op zich al een grote kennis over die gebieden. Dus toen het zouttekort er kwam, was het gebied snel gevonden waar ze dat zout konden gaan halen. Daarna moest er dus officiële toestemming komen om daadwerkelijk daar iets te gaan beginnen. Dat was een groter probleem, want Nederland was nog steeds in oorlog met de Spanjaarden. En er was rond 1620 wel een vrede met de Spanjaarden, die door Van Oldenbarnevelt was getekend. En een van de dingen die daaruit voortvloeide, was dat ze niet in Amerika mochten komen. Als die vrede is afgelopen, dan is het mogelijk om die West-Indische Compagnie in 1622 op te richten. Nog steeds wordt er eigenlijk heel weinig gedaan. En dan 10 jaar later is er een zeeman die zegt, eigenlijk zouden we Curaçao moeten bezetten, want dat heeft een fantastische zeehaven. Als we dat als uitgangspunt hebben, dan hebben we daar een goede beschermde haven. Het lag natuurlijk Curaçao op dat moment ook tussen 2 belangrijke koloniën. Brazilië in het zuiden, New York, Nieuw-Nederland in het noorden. En als je daar tussenin een hub hebt, een vaste plek, is dat natuurlijk een goed uitgangspunt. Die Indianen, Bastiaan, die hadden bepaalde rechten. Hun eigen rechten. Daar hebben de Spanjaarden verandering in gebracht. Toen kregen we de Nederlanders, die daar heel wat in veranderd hebben. Hoe is die ontwikkeling gegaan? De Spanjaarden, die hadden, nadat ze zeker op Hispaniola bijna de hele inheemse bevolking hadden uitgeroeid, door de Las Casas
het idee gekregen, we moeten toch wetgeving maken om de oorspronkelijke bewoners te beschermen. Dat kwam erop neer dat ze, als ze te werk werden gesteld, wel dat onder menselijke omstandigheden moesten doen, dat ze niet uitgebreid mochten worden, maar ook bijvoorbeeld wat heel interessant is, als ze in een rechtszaak verwikkeld raakten, dan dienden de rechters eerst goed op de hoogte te stellen van het recht wat die Indianen onderling zelf hadden gecreëerd. En wat ook heel interessant is, en daardoor weten we op dit moment een heleboel, is dat die Spaanse veroveraars, als ze een expeditie opzetten, een cartograaf, annex historicus moesten meenemen, die de maatschappij, de sociale gebruiken van die Indianen moesten vastleggen. Dus op zich is er in die periode een heleboel bekend. Als we naar de Nederlanders gaan, die hebben natuurlijk in eerste instantie een heel groot deel van die lokale Indiaanse bevolking het land uitgezet. Maar zelfs die zeggen, we moeten hun rechten respecteren. Dat was natuurlijk op Curaçao een marginaal iets omdat er zo weinig woonden. Maar zelfs daar is nog tot 1800 worden de verhalen gerespecteerd. Als een Indiaan zegt van ik ben hier bezitter van dit gebied, ik heb geen papieren, maar op grond van het feit dat toen het eiland bezet werd de eigendomsrechten van de Indianen gerespecteerd moesten worden, zie ik dit als mijn land. Dat werd gerespecteerd. Voor de rest vielen de Indianen na de Nederlandse bezetting eigenlijk onder het Nederlandse strafrecht. Wat betreft het familierecht waren ze allemaal katholiek en had daar de katholieke kerk, die regelmatig priesters langs zond die dan een tijdje op het eiland waren, een grote invloed met zijn eigen regels. In de periode van wat men noemt het Ancien Régime, dus tot 1792, speelde het Romeins recht een heel belangrijke rol als secundaire rechtsbron. Alles wat je niet in die wetten kon vinden, daar kon je in dat Romeinse recht, wat in het Corpus Juris, een dik boek, was samengebracht, te vinden was, kon als recht gelden. De Romeinen kenden het instituut van slavernij, hadden daar een heleboel regels over. Dus eigenlijk lag de hele wetgeving klaar. Het was een kwestie van overnemen. Het was een kwestie van overnemen. Het was een kwestie van zeggen goed, in dat primaire recht hebben we niet direct regels, maar in het secundaire recht, dat Romeins recht, daarin wordt bijna perfect uitgelegd wat er moet gebeuren als je een slaaf verkoopt. Als je een hypotheek wil vestigen op een huis met slaven daarbij. Wat de verplichtingen als verkoper zijn, wat de plichten en rechten als koper zijn. Dus dat was allemaal al vastgelegd en voor juristen was het een heel eenvoudige stap om daar gebruik van te maken. Ook al omdat er aan zich van die regels al gebruik werd gemaakt. De juristen in die periode van de West-Indische Compagnie konden redelijk soepel met regels omgaan en die naar hun hand zetten. Dus bijvoorbeeld al deze Romeins-rechtelijke regels werden al gebruikt waar het ging om de verkoop van gewone goederen. Om ze dan toepasselijk te laten zijn op mensen, daar was blijkbaar voor die juristen weinig morele problemen te vinden. Ik wil een sprong even maken naar de periode. Dan krijg je een periode dat de slaven in opstand komen in het heel Caribisch gebied, zie je dat? En ook op Curaçao. Ik dacht dat het 1795 was. Je krijgt een hele stroom. Men gaat toe naar afschaffing van de slavernij in 1863. Op papier afschaffing. Want naar mijn mening heeft de slavernij tot bijna 1950 nog doorgeduurd. Met name op Curaçao, waar ik ben opgegroeid. Hoe verliep het toen met de West-Indische Compagnie in die periode? Dus dat er kwamen opstanden, ze wilden vrij, ze kwamen vrij. Wat gebeurde er toen? Wat deed de West-Indische Compagnie? De West-Indische Compagnie die wordt in 1792
opgeheven. Naar men zegt door mismanagement door juristen. En dan neemt de Staten-Generaal, dus wat je tegenwoordig zou zeggen, de Eerste en Tweede Kamer, omdat die de West-Indische Compagnie als eerste instantie hadden geïnitieerd en opgericht, die stapt in de rechten van die West-Indische Compagnie. Het eerste wat ze ook doen is alle plantages die nog in bezit waren zo snel mogelijk verkopen om nog een beetje geld binnen te krijgen. En daarna is er tot 1815 op Curaçao een heel onrustige tijd. Er is een onrustige tijd omdat er aanhangers zijn die een revolutionair, republikeins Curaçao willen hebben. Er is een andere groep mensen die koningsgezind is. Er is ook een grote groep mensen die zeer Engelsgezind is en het liefst het hele eiland overdraagt direct aan de Engelsen. Er komen een Franse inval die eigenlijk spaak loopt. Daarna is er een Engels tussenbestuur van een paar jaar, 1802, 1804, daarna nog 1807 tot 1816. En juridisch gebeurt er in die tijd eigenlijk heel weinig. In Nederland zie je al in dat 1792 dat bijvoorbeeld alle burgers gelijk worden. Vooral de katholieke, protestantse, Joodse burgers, die krijgen gelijke rechten. Dat idee heeft op Curaçao nog een hele tijd langer nodig. Onder de Engelse periode worden er wel meer mensen die krijgen het recht om aan het bestuur deel te nemen. Maar eigenlijk pas als de Nederlanders echt terug zijn, wordt dat geformaliseerd. Uiteraard zijn er grote verschillen tussen de toenmalige Spaanse gouverneurs, los gobernadores, en de Nederlandse of de Hollandse gouverneurs, directeurs, die naam die wordt wel eens door elkaar gebruikt. Wat waren de grote verschillen tussen die twee gouverneurs? Ik heb al aangegeven dat die Spanjaarden, dat Spaanse koloniale rijk, het recht gebruikten als instrument van bestuur. De Spaanse gouverneurs die lagen dus ook aan heel strikte regels vast. Daarbij hoorde dat ze, als ze ergens kwamen, dan kregen ze een strikt document mee waar ze aan moesten voldoen. Als ze weggingen, dan moesten ze een soort décharge-document schrijven. Een relation, vertellen wat ze hebben gedaan, hoe ze dat hebben gedaan, waarom. En dat stuk moest naar de rechter worden toegestuurd. En de rechter ging dan dat beoordelen. Die gouverneurs in die Spaanse periode, die waren dus redelijk, werden die op de voet gevolgd. Je ziet dat in het meest extreme geval, zelfs bij Columbus zelf, die na zijn tweede reis teruggevoerd wordt naar Spanje. Het was een soort vorm van toezicht. Die werd in de ketenen op een boot terug naar Spanje gezet, omdat hij mensen tot de doodstraf had veroordeeld, waar hij dat recht niet had. Hij had aan andere mensen grond gegeven, waar ook alleen de koning dat recht had. En hij wordt als een gevangene terug naar Spanje gebracht, waar uiteindelijk de Spaanse koning zijn hand over zijn hart haalt en zegt: laat die man weer vrij en geef hem nog een kans. Maar die kans hield niet meer in dat hij die ongebreidelde macht die hij voordien had in Amerika verder kon voeren. Hij was eigenlijk nadien alleen nog maar een speelpop en niet daadwerkelijk de uiteindelijke machthebber. Dus iedereen die een bestuurlijke functie had, dat ging zelfs tot lagere rangen. Dat ging ook over mensen, thesauriërs, die het geld in de gaten moesten houden. Al die mensen moesten aan het eind van hun termijn een verantwoording afleggen. In de Nederlandse periode zie je een heel ander iets. Je ziet daar toch regelmatig gouverneurs die behalve zich bezighouden met het besturen van het eiland, bezig zijn met het drijven van handel. Het drijven van handel voor eigen rekening, waar ze veel geld mee verdienen. Daarnaast
ontstaat er snel op Curaçao onder meerdere gouverneurs een soort van schrikbewind, waarbij de gevangenis wordt gebruikt als een privé-instelling waar je iedereen die het niet met jou eens was kon opsluiten. Dit soort gouverneurs krijgen uit Nederland een vaderlijk briefje waarin geschreven wordt van: beste man, we hebben begrepen uit verschillende bronnen dat jij je niet echt helemaal inzet voor de zaak van de West-Indische Compagnie. Zou je niet daar toch ook nog wat aandacht aan kunnen besteden? Er zijn 1 of 2 gouverneurs ook daadwerkelijk aan het eind van hun periode niet herbenoemd, maar de meeste konden of een hele tijd doorgaan met hun slechte bestuur, of ze overleden, wat ook veel gebeurde. Maar er is eigenlijk geen enkele waar daadwerkelijk sancties tegen genomen zijn. En ook het Nederlands recht in die periode had geen systeem van sancties. Er was dus duidelijk geen toezicht. Ze gingen heel vaak buiten hun boekje. Er was geen toezicht, ze hadden dus een vrije hand. Vandaag de dag zou je dat noemen belangenverstrengeling. Als iemand, een wethouder of wie dan ook hier, of een commissaris van de koningin dat gaat doen, dan staan alle kranten staan er vol van. Maar toen was het gebruikelijk dat men dat deed. En het werd eigenlijk een hand boven hun hoofd gehouden. Of het echt gebruikelijk is, dat is misschien iets te gemakkelijk, maar je ziet wel in die historische bronnen dat het heel veel voorkomt. En je ziet dat er op geen enkele manier tegenop wordt getreden. Wat natuurlijk ook ten dele te begrijpen is, want voor een schip vanuit Curaçao in Amsterdam kon zijn, was je 4-5 maanden verder. Daar moest er dan een dossier samengesteld worden en reacties samengesteld worden. En dan moest er weer een schip gevonden worden wat toevallig terugvoer naar Curaçao. Dus als er echt problemen waren die op dat moment speelden, dan was er meestal pas een antwoord een jaar later. Dus het was ook heel lastig natuurlijk om er feitelijk de hand op te krijgen. Dan komen de periodes dat de West-Indische Compagnie wordt opgeheven. Er komt een wetboek. Hoe is het tot stand gekomen? Dat wetboek laat eigenlijk nog heel lang op zich wachten. In Nederland is al in 1811 door de Fransen die op dat moment Nederland bezet hebben een burgerlijk wetboek ingevoerd. Dat wetboek wordt in 1838 echt Nederlands, dan wordt het burgerlijk recht herschreven en heb je in Nederland een wetboek. In die periode daarvoor van die West-Indische Compagnie waren er wel een heleboel losse regels. Er was dat Romeinse recht wat natuurlijk alleen maar voor mensen die Latijn beheersten toegankelijk was. Dus het recht was zeer versnipperd. Nederland wordt daar een eind aan gemaakt, 1811. Op Curaçao duurt dat nog tot 1863. Je ziet wel de hele 19e eeuw dat er vragen worden gesteld. Moet er niet een wetboek ingevoerd worden? Maar men weet vooral geen raad met de slavernij. Want een Nederlands wetboek waar hoofdstuk 14 over de slavernij gaat, dat was zelfs voor de Nederlandse wetgever niet voorstelbaar. Maar die, laten we zeggen, minister van Justitie, die was niet in staat om dat probleem van die slavernij te beëindigen. Is dat meer een soort van ontkenning, een denial-periode waar zij in gezeten hebben? Naar mijn mening, waar Nederland nog altijd in zit, in een ontkenningsfase. Ik denk dat die hele 19e eeuw, waarschijnlijk tot, laten we even zeggen, 1912 als de Shell komt, er gewoon totale desinteresse is in Nederland voor wat er op de West-Indische eilanden gebeurt. Er worden wel iets betere ambtenaren naartoe gestuurd. Er worden duidelijk mensen naartoe gestuurd die ook in Nederland rechten hebben gestudeerd. Dus er is wel een kwaliteitsimpuls, een klein beetje. Maar voor de rest is er eigenlijk geen aandacht.
Misschien het enigste moment, wat is het in 1876, als er een orkaan over Curaçao komt, dan wordt er een beetje geld ingezameld. Maar voor de rest, wat er daar gebeurt, dat gebeurt daar. En zolang dat geen invloed heeft op de financiën van Nederland, zal men geen actie ondernemen. We praten vandaag met Bastiaan van der Velde. Dit boek gaat het over. Het is een boek dat heel makkelijk leest. Ik heb het in 1 keer doorgelezen. Als je begint te lezen kan je niet ophouden. Ik heb er veel van geleerd. We leven in 2011, Bastiaan. En in 2010, de bekende 10-10-10, werden de Nederlandse Antillen ontmanteld. Begint weer een nieuwe fase, een nieuwe periode. Herken je of zie je bepaalde overeenkomsten in deze periode en als we een paar 100 jaar teruggaan? Direct een 1-op-1 herkenning is denk ik bij de geschiedenis altijd heel erg gevaarlijk. Wat ik zelf heb geprobeerd is om door die historische feiten zo te presenteren dat de lezer hopelijk het idee heeft, daar zijn een heleboel aanknopingspunten die voor ons nu van belang zijn, die al een hele tijd spelen. Het toelaten tot mensen, tot Amerika, om het maar zo te zeggen, dat is een problematiek. Die zie je al in de Spaanse periode, waar de regeringen helemaal het overreizen van Spanje naar de Spaans-Amerikaanse koloniën probeert te reguleren met papieren vergunningen die je moet hebben. Daarna zie je vanaf de Nederlandse periode dat ook continu de bestuurders proberen om te reguleren wie er op het eiland is, wie daar kan komen, onder welke voorwaarden. Heel spannend, hopelijk gaan we daar zo meteen nog over spreken, is bijvoorbeeld bij het Joodse recht van de Joodse gemeenschap op Curaçao. Daar was uiteindelijk een van de zwaarste straffen die opgelegd kon worden, de verbanning. Dat deed die gemeenschap zelf, maar het was het bestuur wat daarbij instrumenteel was door, mocht zo iemand echt niet weggaan, dan een handje te helpen. Die periode, Bastiaan, je noemde het de periode met de Joden, de periode met de slaven, de tot slaaf gemaakte zwarte bevolking, de Joden. Dan had je een periode ook dat de broa. Laten we daar even over praten. Je hebt op een gegeven ogenblik een periode op de Dominicaanse Republiek gezeten, of in de Dominicaanse Republiek. Om meer te weten te komen van het hele broa gebeuren. Dat interesseert mij. Wat heb je daar gedaan? Eigenlijk is het begonnen met de boekjes van Brennaker, waar ik een heleboel broa-verhalen in las die iets met recht te maken hadden. En dan gaat het misschien nog ineens over welke recepten of welke middelen je nodig hebt, maar je zag dat je de politie kon ontkomen door gebruik te maken van de broa. Je zag ook weer dat je de dader kon vinden door gebruik te maken van deze macht. Je zag ook dat je die rechter op andere gedachten zou kunnen brengen. En ik geef toe dat ik daar misschien dan te veel een West-Europese positivist ben, maar ik vond het toch heel fascinerend om dat te zien vanuit een lichtpunt van blijkbaar een hele grote bevolkingsgroep die weinig vertrouwen heeft in het bestuur. Wat ook heel spannend is, waarin het gewone politieapparaat en de gewone rechterlijke macht alles door mannen geregeerd wordt, was juist dit een gebied waar vrouwen het voor het zeggen hadden. Die daar hun eigen tweede systeem creëerden. Kun je ook voorstellen dat het natuurlijk tot 1863 was het voor de slaven wel mogelijk om naar het bestuur te gaan om klachten aan te kaarten. Maar een echte rechtsgang was er niet. Dus enig recht halen via de rechter
was er niet mogelijk voor hun. Dan moet je van andere systemen gebruik gaan maken. En daar, en dat denk ik dat ook heel belangrijk is, als je dat beschrijft via de rechtsgeschiedenis van Curaçao, dan valt Curaçao ineens in de Cariben. Tot nu toe hebben we gesproken over Spaans recht vanuit Spanje aangestuurd. We hebben over Nederlands recht, Romeins recht zelfs gesproken. Dat is allemaal heel ver weg en dat past ook meestal niet helemaal. Hier werd gebruik gemaakt van kennis die generatie over generatie, zelfs die transatlantische overtocht is meegekomen, gemengd misschien met Indiaanse kennis en ook bepaalde zaken uit de katholieke kerk, wordt daar iets gecreëerd wat blijkbaar functioneert. Hoe kan ik dus met Brua buiten de rechtspraak, hoe kan ik er omheen en hoe kan ik het beïnvloeden en hoe kan ik er buiten blijven? Dat was dus eigenlijk de doelstelling van het gebruik van Brua door de negroïde bevolking. Ja, en ik denk ook nog een heleboel meer bevolkingsgroepen. Dus het is niet beperkt gebleven tot uitsluitend de negroïde bevolking. Dat heb ik geen bewijs voor gevonden. De Indianen, althans de natives, die hadden geen geschreven wetten. De Spanjaarden hadden dat wel. De Romeinen hebben toen een rol gespeeld in de hele ontwikkeling. Dan krijg je van de Spanjaarden OVR naar het Nederlands burgerlijk wetboek. Als er steken, als men fouten maakt, steken laat vallen. Hoe lang kan het duren voor die gecorrigeerd worden? En kan je die corrigeren? Wat je ziet op Curaçao is dat midden 19e eeuw hebben we het gehad over die slavernij die langzaam maar zeker meer stemmen opgaan om die af te schaffen. Ze willen geen Nederlands burgerlijk wetboek invoeren met een gedeelte over slavernij. In die periode worden er een aantal ontwerpen gemaakt voor een burgerlijk wetboek van Curaçao. Daarvoor wordt zelfs een meneer Metman met een commissie naar Curaçao en Suriname gestuurd om specifiek voor de situatie op de eilanden regels op te stellen, wel binnen het grotere kader van burgerlijk recht zoals dat in Nederland bestond. Daar zijn ook lokaal mensen die daaraan meewerken om een product te maken wat voldoet aan wat de wensen zijn op de eilanden en wat in Nederland geacht wordt maatgevend te zijn. Maar jammer genoeg, al die ontwerpen verdwijnen in een la of worden terug in Den Haag op de bureaus van de Nederlandse ambtenaren, die toen echt nog nooit in Curaçao waren geweest, weer ontdaan van alles wat afwijkt van wat er in Nederland gebeurde. 1869 wordt dat Nederlandse burgerlijk wetboek en strafwetgeving ingevoerd op Curaçao. Met regels over rivieren, met regels over spoorlijnen. Zaken die niet voorkwamen op Curaçao. Een van de grootste problemen was dat natuurlijk door die slavernij de gezinssamenstellingen, het getrouwd zijn, dat waren dingen die veel minder voorkwamen. In Nederland waren dat juridisch, laten we zeggen, problemen misschien bij 1 op de 500 vrouwen. Maar als natuurlijk de helft van de bevolking kinderen krijgt zonder getrouwd te zijn, dan moet je daar eigenlijk als wetgever maatregelen op nemen. Nou, wat zie je gebeuren op Curaçao? Onder dat oud-vaderlandsrecht was het nog zo dat zelfs als de moeder niet getrouwd was en kinderen kreeg, zij met die kinderen een juridische band had. Bij de invoering van het burgerlijk wetboek verdwijnt die juridische band tussen de ongetrouwde moeder en haar kinderen, waardoor die kinderen uiteraard wel een familierelatie met die moeder hebben, maar als het uiteindelijk erop aankomt bij de erfenis, hebben ze geen juridische relatie met die moeder en als ze niet erkend zijn door die moeder, kunnen ze ook niet erven van die vrouw. Dat betekent dat op dat moment eigendommen
blijven hangen? Naar wie gaan die eigendommen? Ze kunnen niet erven. Wat gebeurt er met die eigendom? Je ziet in sommige gevallen dat er helemaal niks gebeurt. Als het bijvoorbeeld om land ging, dan bleven die kinderen gewoon op dat stuk land wonen. Er werd geen aangifte gedaan van erfenis. Dus zij konden daar blijven wonen. En zelfs een tweede, een derde en een vierde generatie, dat is tegenwoordig bekend als familiegronden op Curaçao. Maar als op een bepaald moment zo'n terrein wel verdeeld moest worden, dan kon je dat eigenlijk alleen maar via de rechter doen. En die rechter, die ging dan heel legistisch, recht toe recht aan, gewoon kijken, mevrouw A was in 1850 de eigenaar. Alle kinderen voor de invoering van het burgerlijk wetboek, die kunnen van haar erven. Ze was niet getrouwd, dus die kinderen die daarna zijn geboren, daar ga ik kijken of die erkend zijn. Zo niet, dan kunnen die niet erven. Dat gaat ook in de tweede, de derde en de vierde generatie door, zodat je mensen kreeg die wel het idee hadden dat ze eigenaar van een bepaald land zijn, maar dat juridisch niet zijn. En dan is het interessant, als dan rond 1950, als we een datum nemen die ook bekend voorkomt in mijn boek, als dan bijvoorbeeld dat hele stuk land verkocht moet worden, of iemand die overlijdt en die moet wel aangifte doen omdat de belasting dan wakker begint te worden, wat moet er dan gebeuren? Je ziet dan dat die mensen dat eerst via de Belastingdienst proberen te regelen en die zegt, ja, als u eigenaar bent juridisch gezien omdat u wel erkend bent en uw broer geen eigenaar is omdat hij niet erkend is, dan doet u hem een schenking, dan moet u ook over die schenking nog maar belasting betalen. Je ziet aan de andere kant dat in die samenleving van Curaçao daar ook heel mooie dingen dan gebeuren. Want bijvoorbeeld, je zou dat stuk land kunnen veilen. En dat gebeurde ook. En dan kon degene die dat land had in kaart gebracht, die daar een huis op had gebouwd, die kon dat terugkopen. En dan was er ineens niemand die daar tegenop ging bieden. Zodat hij zijn eigendom via een juridische weg voor een heel laag bedrag weer terug kan komen. Er waren niet andere mensen die dachten, 150 gulden, dat huisje wil ik ook, ik ga daar tegen inbieden. Zodat die man die daar het idee had dat hij daar eigenaar van was, ineens zijn hele huis kwijtraakte. Er zijn andere families waarin wordt gezegd, en dat wordt dan ook wel door de rechter erkend, dat de kinderen die wel eigenaar zijn, ten opzichte van hun familieleden die geen eigenaar zijn, een natuurlijke verbintenis menen dat er is. En op grond van die eigenlijk menselijke plicht, die natuurlijke verbintenis, willen zij het eigendom overdragen op hun familieleden, die juridisch gezien, strikt juridisch gezien, geen eigenaar waren. Dus daar weet zo'n maatschappij in veel gevallen zelf een oplossing te vinden, die uiteindelijk dan gelukkig wel voldoet aan de juridische eisen. Maar dat is ontstaan door invoering van regels die in een Nederlandse maatschappij misschien konden functioneren, maar in een Caribische maatschappij met een andere geschiedenis en andere gezinssamenstellingen niet functioneerde. Bastiaan, heel typisch. Dus zo'n ongetrouwde moeder krijgt een kind. Kind wordt geboren. Kind wordt bij de burgerlijke stand ingeschreven. Maar het kind wordt niet erkend. Bij ons noemen we dat op EU. Betekent op EU. Dus als zo'n kind niet erkend werd door de eigen moeder, werd zo'n kind automatisch, was zo'n kind geen erfgenaam. Ja, dat klopt. Dat heb je helemaal juist gezegd. Als je de wetgeving van 1869 leest, dan moest dus niet alleen de vader, als die niet getrouwd was met de moeder, iets doen om die kinderen te erkennen, maar ook de moeder zelf moest een erkenning doen. Daarvoor zou ze of extra nog een keer naar het stadhuis moeten gaan, of naar de notaris. Nou, die notaris, dat was natuurlijk uitgesloten, want dat was veel te duur. En als je dat wetboek leest, en je weet niet wat voor een eigenlijk rampzalig gevolg het heeft, dan zie je daar ook dat eigenlijk die ambtenaar van burgerlijke stand al de opdracht krijgt
om actie te ondernemen als daar zo'n kind niet erkend wordt. Maar die extra service aan de burger, die gedachte kwam niet op bij de bestuurders op dat moment. En je ziet dan ook, en dat is eigenlijk ook een heel fascinerend iets, dat als in 1895 de nationaliteitswet wordt ingevoerd, dat gaat ook die nationaliteit niet over op die kinderen. En dan zie je al 20 jaar later dat er een heleboel jongens die zeeman willen worden en een paspoort nodig hebben en eens te horen krijgen, ja maar u bent geen Nederlander. Ze waren stateloos. Ze waren waarschijnlijk stateloos. In ieder geval hadden ze de Nederlandse nationaliteit niet. Daarvoor is wel rond 1927 wetgeving gecreëerd om die mensen een Nederlandse nationaliteit te laten hebben. Voor al die grondproblemen heeft dat eigenlijk geduurd tot in de jaren 70 voor de erkende en niet erkende kinderen gelijkgesteld zijn. Behoorlijk onderscheid. We praten vandaag met Bastiaan van der Velde. Dit boek, mensen, het is echt de moeite waard. Ik heb ontzettend veel geleerd van mijn geschiedenis, van onze geschiedenis, van onze buureilanden. Ik praat op dit moment als een Judy Curaçao, maar de banden die we hebben ook met de andere eilanden, zoals Bonaire, zoals Aruba en zelfs de bovenwindse eilanden, waar we niet te veel hebben gesproken vandaag erover, omdat dat toch de zaak toch wat gecompliceerder zal maken. Ik raad u aan, schaf u het boek aan. Bastiaan, hartelijk dank. Je hebt me heel wat wijzer gemaakt. Ik denk dat we zeker terug zullen komen bij jou. Je gaat van ons, althans van mijn persoon, een persoonlijke uitnodiging ontvangen om te komen praten tijdens een bijeenkomst van de Antilliaanse en Arubaanse beraden in het land ergens. Dat zal dit jaar nog gebeuren. Ik denk dat de opkomst heel erg groot zal zijn. Het onderwerp is zeer interessant, dus je zult nog zeker van ons horen. Mensen, we hebben gesproken met Bastiaan van der Velde, auteur van het boek Ik lach met grootjes en alle die prullen van boeken. Schaf het aan, het is de moeite waard. Dit was een productie van NOS TV, Raymond Labat voor de camera en Tico Vos achter de camera. www.nostv.com en NOS TV, N-O-S-T-E-V-E. Wake. Nu gaan we de ceremonie waarbij we het boek van Bastiaan gaan dopen. Heel officieel. Met champagne. Hij moet goed knallen, zeggen ze. Bastiaan, zoals ze ons zeggen, maar zo maar die. Onze cameraman. Heel veel geluk. En laat veel verkocht worden van het boek.
En laat het veel wijsheid bij de mensen brengen. Voor Curaçao. Curaçao. Onafhankelijk eiland. In ons hart, dat is wat we willen. Zolang ik dit boekje, ik heb abonneerd op papier, Bastiaan van der Velde, een boekje que minder nos lo sinha hopi di je, e boekje lo habri hopi wowo, pa hopi di nos.